Dala mahibu pispangat ko face me vitsayas van anayakanek avaw. Nayas makatasat kanaman si kasat igiti alamat babalay kasiyat alawalan TTB katrakat ikazanit zaman naka lightweight urat dengan stakan ampasus lawan hayat kanas baik kanits kanan ulat kanila kang slato minirat matangkan hayakan TTB ko break na istana bayo sa kakay mapangjik kanas itisad baka na TTB yes latman hayat nit ko vazat into dangkin haya hayat. Yo, wat jouw plan is die broer? Jouw plannen ben je dan eten, bro? Smolly, kom maar weer, broer, man. Wat jouw plan is je nou voor ons, hè? Gaan we winkel toen niet af, man. Ga voor vannacht. Nee, wacht te lukken. Hoi my bro, we kan ons nou op man. Maak weer skoot klap. Wat is skoot? Maak tuk my bro. We kan ons nou op my bro. Hey lei. Hoi, klaar getuk. My bro, wat van hy bro Smolly? My bro, hy moet altyd dolle my bro. Hoi man. Boss. Nee my bro, waar gaan nou hy om kry? Hoi, dit man, wat man? Jy moet nou 'n sakkie aan my broer. Ja, my broer, vir dan. Ja, my broer, maar ek my wife my broer. Salut. Ja, moet ek klomp van alles my broer. Wat moet ons nog maak? Oh, sang kop tjoesa man. Yo my broer, maar loop is daar nog waar by die huis. Oh, ons kan mos gaan lang my broer, ons kan nog laat skryf man. Wat kan jy broer man? Dit waar, maar se kamer is vol my. Yo, vol tjoes my broer man. Yo my bro, en ik geloof dat ik gehoor in mijn bro. Ik hoor aan mijn blokkertjes mijn bro. Aan mijn toch mijn bro, aan mijn verkopping, dat is zo goed mijn bro. Ik weet wie zijn mijn bro. Wel, mama komt zo mijn bro, we staan altijd op je hoekje niet man. Nou ik smaak, maar het zijn mijn bro, ik vat alles af hoor man. Ik los hier zin van man in mijn bro. Ons tala flat boekta, ons lime, ons tala bro. Wai, ons tala bro man. Woi, ik maak een squat klapje niet man. Nou, ada nang namens die. Os, kalah. Ik heb een nieuwe phone en ik ga tak gaan kopen. Sampai kubik. My bro, ama natin si Tak phone si my bro. Ama natin Tak kakin my bro. Ik ga niet naar kampan my bro. Ja my bro, ik ga wai, nee, ik ga niet doen. Asal light ba, hoef niet goed. Ik ga niet doen verkopen hy man. Sien man, asal weer kort van my bro. Agi, mas 50 rand for free. Die gram Tak die my bro. Volle sak by die tagap. Morgen. Kaal voeten loop. Oh, mijn phone. Yo, ik hoop eens krijgen maar de phone. Yo, staan nie man my broer. Wat gaan nou? Hoi man, ik heb nog net gehoopt man. Nog net geroepen man, aan mijn phone met alles. Ken jy man? Ken jy man wat jy gaan op toe? Ja, ik denk als hij flint. En. Waarom? Boempie. Net weer. Nee, hij twee man. Ik wil niet Joster nou. Kana man sa Ik wil nou niet Joster nou man. Hoi Joster. Joster. Hoi, wat doe net erop? Man, hoi. Hij flint. En hij boempie me maar dan ben ik net erop. Maar dan mijn voeten gevat. Mijn tjoep. En mijn schoenen bij me. Dan ik daar op mijn schoenen daar je kan me gooien. Dat dan. Oh bang, ano dan nou sweet? Ik zou even blijven ja, ik weet niet waar maar. Zal ook weer betalen maar. Als we naar gaan zoeken. Ja, ons kunnen hulle soek by bang hulle uit ek hulle weer daai weet mos. Maar ek gestaan het, hulle my foon afwang. Daai is hulle usual blogspot daai. Ek gaan toe daar.
Dat butas pa yung butas kuan ma. Yo, sasta. Wai wat sa wat sila. Nou malaik suman. Ik wil didang iba open zula. Pakakaramtag, gulay kat sasta. Siso sasta, isi huta, isi werk am ram os. Sasta, everything special. Lai, Ano asay. ni no, kaya man ni dai karam tak. Alam mo na dia la di vibe. Rekesuni man. Ano Rekesuni. neto man. Naukiyo. 500 kan. Interest 1,000 pa. Pusang. Lighter van mij. Os, lighter. Net zo. Kom ja. Een kleine boer aan mij. Wacht say. Santo, ha? Lekker. Hasta naman na Josto. Di Josto. Wai, ik moet dit dak. Kaya sa akin slave di Yo, Josto. no ko. Wat? Zalas ko rin now. Hey, bro, yan ang natin. Die boel zijn phone in zijn toe. Asa buwan now. Awan. Maar wat sa now?